Ares met alles jaan voor kans op hele finale play-offs. Kramer in tren naar Marathon Utrecht. En Jack Swinkels dreamt van Formule 1. Dit is de sport van Peeskeman die 24 april. Goeien en welkom bij Boppenslag. In deze uitsturing ook nog omtinken voor amateurvoetbal. Want Boetenpost kon al een paar weken kampioen worden, maar verschieten het hield niet. Sneun moest het dus echt gebeuren en wij winnen erbij. Maar eerst basketbal, want de basketballers van Ares spelen Joet de wichtigste wedstrijd van het seizoen. Na de nederlaag sneun in Nijmegen binnen ze bij verlies uitskekelen in de play-offs. Bij Weenst op Nijmegen slepen ze er een allesbeslissende tweede wedstrijd uit. Voor de hele finale moet Ares dus 2 keer op Riegen winnen. Het is alles of niet voor Piet Miller en zijn team Ares. Er moet vervast worden om te overleven, in elk geval voorlopig. Maar het begin van de wedstrijd is duidelijk voor Nijmegen. Ze zitten met scherp en via Marco Humphrey komt de Nijmegenaren op 0 voor. En Ares die kan daar net een soort voor stellen. Het rent stroef in de beginfase en ze moeten tasje door de Nijmegenaren uitrennen naar 11-2 via Brian Lang. De time-out van Piet Miller die maakt dan een ommekeer meidje. En die ommekeer die komt stadig gewoon te staan. Mark Sanchez en dan wordt het 8-11 en dan wordt het Gotje al een stuk lietser. En Ares die herpakt hem wat in de ren van dat eerste kwart. Sloepen stadig gewoon dichterbij en de balsjes die vallen. Hier de score van Manny Adako, 13-16, dan is het weer helemaal een wedstrijd. Maar wat zullen dan barren in dat tweede kwart? Het balbezit is voor Ares en die zetten goed uiteen. Het verschil is dus Leeds en is nu nog maar 1 puntje. Calvin Chitwood voor 15-16. En dan leidt de wedstrijd weer vol slijn iepen. Maar Nijmegen zit maar scherp. Benamende 3 punten ben goed verzorgen. Thijs Vermeulen. En Nijmegen rent uit naar 5 punten voorsprong. Maar Ares blijft in de wedstrijd. En ook daar valt dan eindelijk de 3 punter. Het is van grote afstand Todd Brown. 27-28, nog maar 1 puntje. We zitten vlak voor de eind van het tweede kwart. En daar is zelfs de eerste voorsprong voor Ares via Manny Adako. De laatste seconden van de tweede helft. En dan toch nog de voorsprong van Nijmegen. En zo moet Ares de tweede helft beginnen met 1 punt achterstaan. Maar in de tweede helft dan begint Nijmegen verpletterend. Met 2 punten op Riegen. Dit is van Brian Lang, de man in vorm. En dan is het Gottelwest zo'n verschil. Nijmegen doet dus hele goede zaken in dat tweede kwart. Zo vallen als riepe appeltjes. En Nijmegen rent uit naar een verschil van 8 punten. Ares die kan dan eindelijk wat waarom doen. Een flater van Nijmegen. En dan is het Todd Brown die het prachtig aanmaakt. En het verschil waarom brengt naar Fjouwer. Ares leeft het nog. Het kan alle keer nog, maar het werd duur balverlies. En dat betekent dat Nijmegen aan het eind van het tweede kwart toch weer een roeme voorsprong neemt. En dan maakt Ares in het laatste kwart een verschil van 9 punten goed meidje. En dat lijkt het een soort, maar niks is onmogelijk. Het kan heel goed gaan. Nog 1 keer alles of niet voor Ares. En daar is Mark Sanchez voor de ontsluitingstreffer. Ze kroepen dichterbij. Maar ze jongen nog altijd zien een achterstaan aan. Van grote afstand. Calvin Chitwood. Ja, de 3 punters. Die valt nou eens een keer vol. En dat betekent dat het gaat nog maar 3 puntjes is. En bij Nijmegen wordt het nog heel stil. Want Ares die had de gang te pakken. Die vindt meer gotten. En het is Todd Brown. Met 59-60 nog 1 puntje. En dan wordt het een echte thriller. Want waar had het langste adem? De score weer van Chitwood. 1 punt verschil. Nou in het voordeel van Ares. Het klokje tikt erop. Het jocht er goed uit voor Piet Miller. Maar het is nog net niet. En Nijmegen. Nijmegen die leidt hier een super balverlies. En daar moet Ares dan van profiteren. De stand is op dit stuit in liekwicht. 64-64. En daar kan dan de voorsprong komen. En hoe?
Een fantastische score van Kelvin Chitwood. Bezit mij nog 2 minuten op de klok, de voorsprong. En ek het balbezit van Ares. Die moet het nooit bouwen, maar diezelfde Chitwood zit hier in de fout. Onvallende fout, balverlies, de kans van Nijmegen om weer om te komen in de wedstrijd. Het is nog goed een minuut. Nijmegen op efterstaan. Maar die 3 punten valt weer goed. Weer Brian Lang. 68-60 van Nijmegen. En nou moet Ares aansluiten. Kunnen ze nog een keer door Njonken komen? Dat slag het. Mark Sanchez, nog 36 tellen per klok. Ares voor. 1 puntje. En dan komt alles aan op de laatste seconden. En die valt echt goed. Nick Oudendag. 69-70. 1 punt voorsprong van Nijmegen. Nog 9 seconden op de klok. De time-out van Piet Miller. Het moet nou barren. 8, zo'n. Er moet een schot vallen. Er moet een score vallen. Maar waar dwaat het aan? Waar dwaat het schot aan hem? Het is Todd Brown. En dan vlak voor de zomer de oortreding. En dus echt de vrije worpen. Voor Todd Brown. De man die zo goed dwaande is deze wedstrijd. 1 puntje achter. 0 seconden op de klok. Maar nog wel 2 vrije worpen. Als er 1 mist, is het in elk geval verlenging. Als er ze beide maakt, is het winst. Todd Brown. En de eerste is rekken. Dus die verlenging is sowieso binnen. Maar nu zit er van de wichtigste vrije worp uit zijn carrière van dit seizoen. Is hij rekken, dan komt er een tweede wedstrijd. Ga er maar aan staan. Todd Brown. Alles of niks. En het wordt alles. Ares ontsnapt in de allerlaatste seconde. En sleept een tweede wedstrijd uit het vuur. Het was echt gek huis. Natuurlijk zaten we met z'n allen te knijpen op de bank. We hadden elkaar vastgehouden. We gingen bidden. We zeiden alsjeblieft laat tot ons seizoen redden eigenlijk. Want het was natuurlijk do or die. En hij heeft ze beide benut. En ons seizoen daarmee gered. Dus het was natuurlijk super spannend. En gelukkig is het goed uitgepakt voor ons. En dus maken we eens op voor de tweede en beslissende wedstrijd. Dat zal wezen in Nijmegen komende donderdag. Sportclub Cambuur is haar goed als wist van deelname aan de play-offs. Vreed woont de ploeg in eigen huis, maar 2-1 van Fortuna Sittard. Op papier zoekt Cambuur geen zwierigheden hebben met degradatiekandidaat Fortuna. Maar de Leouters maakt het haar zelfs onnodig dreig door slop te starten. En daardoor komen de Limburgers op 1-0 door een goal van Paddy John. De tweede helft vjocht het Cambuur hem weerom en komt het op lieke zichten. Keeper Wintjes liet de vrije trap van Turk los en Luidings zit op het goede plak voor de rebound. 1-1. En een kwartier voor tijd valt de winnende goal. Bob Skepers helpt uit en Mark de Vries tikt de bal binnen. Zo wint Cambuur met 2-1 en daarmee kan de ploeg de play-offs nou haast net meer ontrennen. Nou ja, kijk, qua doelsaldo, qua punten zou Dordrecht nog bij je kunnen komen. Maar qua doelsaldo halen ze dat van zo lang als ze leven niet meer. Dus in principe gaan we ervan uit dat we nu geplaatst zijn. En kunnen we rustig naar de volgende wedstrijd werken. Atlete Mariska Kramer van Drachten hield het grote plan op de marathon in Utrecht. Doel van haar is om haar PR van 2:38:55 te verbeteren naar een tijd van onder de 2 uur en 34 minuten. En haar daarmee te nestelen in de top van Nederland. Mariska Kramer van de Moon voor de start van de marathon in Utrecht. Voor een pro-atleten binnen de hege temperaturen een groot nadeel. Maar Mariska denkt er heel over. Hoe heter, hoe beter, hè? Is dat serieus? Ja, vind ik net zo slim. Oké. Ja, dan was graag onder die 2:34 draaien we, joh, denk ik. 1 seconde. Dat vind ik het mooi. En? Nou ja, dat zijn we bij de finish in, hè? Ah, dat is te prikkelen. Ik merk het nog niet. Dat gaat er zin hoor. Ja, kan je Toske net skeert, joh. Oké, vangen zet hem op. Dankjewel. En om jouw Walven is dan de start. 41 dames op het parcours. En er is maar één die het winnen kan. En dat is Mariska Kramer. Want echte concurrenten staan er net onder start. Het Keniaanse boel had haar deelnemers waarom lutsen om er alleen voor de Nederlandse deelnemers acceptabele yielprijzen beschikbaar winnen. En soms wordt terug Kenia uitlijn als discriminatie. Het wie Thomas die al bekend dat die draafsters net mooi waren zonen, maar de organisatie bracht die roer niet naar boeten. Mariska in de eerste kilometers. De man in het oranje is de Haze, Jan Venhuizen. Hij moet ervoor zorgen dat Mariska op het schema blijft van 12 uur en 34 minuten. Venhuizen zal bij haar blijven onder de 34 kilometer. En daarna is Mariska de laatste 100 kilometer op haar cel aanwezig.
De tijd van 2:34 of krekt eronder, zou haar een startbewijs voor het Nederlandse team op het WK in Zuid-Korea opsmieten. Maar het is een goede zwis dat het team er net komt. Het WK past net goed in het schema van de atleten wat de Olympische Spelen van 2012 belangt. Mariska is goed onderwijs. De kilometertien die liep je erop. En ze heeft al een grote voorsprong opgebouwd op de orendames die het mooi doen. En zo gaat Mariska op naar de 20 kilometer. En zien hoe dat tijd er dan voor staat. Ze komt hier op 1 trekje 21 en dat is nog acceptabel. Dus even zien wat de tweede dame bloot. Pauline Klaassen. En dan blijkt dat Mariska 10 minuten voorsprong had op de nummer 2. Dan kan er ons niet meer misgaan. En zo hier is de Peerske. Hij had zijn eigen verstappen en is in volle draf op weg naar huis. En dan, in het skaat, daar staat ze. Hey Mariska. Hoi. Jammer. Dat trekt wel heel mild uit. Wat zeg je? Dat trekt heel mild uit. Sterkte. Ja, hey, voor jou is het vervelend. En zo gaat Mariska op weg naar haar hotel. Maar wij bleven zitten met de vraag, wat is er nou correct bad? Ja, het ging vanuit het begin dat ik dacht al van het gaat wel wat stug. En na 3 kilometer viel ik mijn magen wat. En toen dacht ik van ja, ik weet niet precies wat er gebeurt. Het leek wel een steen in de maag hier en dat ging eigenlijk net goed voort. En de voeding die ik altijd neem waar ik op traind heb, die ik eigenlijk al jaren broek, ja, dat sloeg helemaal net aan. Het leek wel wat, ja, ik benzine tankt in plaats van diesel wat ik altijd inneem. En ja, het woont net. En Mariska Kramer kennen wij als iemand die al die tros zet in die gitter voor. Ja, ze kent mezelf eigenlijk wel. Ja, maar ik heb verstoring in de hol en ik ga net ergens dwars doorheen als ik merk van dit kom je wel eens dusdanig schade barakken dat dat net meer verstandig is. Dat heb ik door de jaren wel leerd. En ik merkte nu wel van er is iets echt net goed in mijn leven en dit viel heel vreemd aan. En voor de kaas hier ergens op het asfalt uitstrekt lees, dat moet me net hebben. Dus dan, ja, dan maak ik nou maar ja, het gevoel in, want het doet me oer zeer. Nou maar zeggen van stopje en dan, ja, dan maar ergens oors, ja, dan maar probeer die derde stekker in te stappen van, ja, wat dan ergens oors lukt. Ik denk dat ik in oktober dan, dat ik al in de Holland om dan de marathon van Amsterdam of Chicago te rennen en dan moet hij snel dat hij er dan weer uitkomen. Maar ik ken nou net, dat is gewoon helaas de wet van de marathon. Ik ken nou net een herstartmaatje zeggen van ik moet dan de Pico 12 weken dan maar nog een keer lezen. Want ja, dat hier de gewoon niet komen maten. En ja, zo snoei het is het wel. Dus ik zal geduld moeten bewaren. Spietig voor Mariska Kramer. Elma de Vries, oorspronkelijk van de Houlen, is het skielerseizoen goed starten. Verleden week won de Vries al een internationale wedstrijd in het Duitse Gross-Gerau. En snuntemiddag wie ze de sterkste in het klassement op de kilometer in Puttershoek. Ik won de Friesinnen om uitens de afvalrace. En de volleybalsters van VC Snits hebben het seizoen goed afsletten. Troch een oerwinning, met 3-1 op Capelle in de play-offs. Eindig je de Snitsers als Sande in de competitie. Grote mannen uit de Formule 1 als Eddie Irvine of Damon Hill groeiden op in de Formule Ford. De klasse deed ik Jack Swinkels uit Haans in Riet. Hij is nog maar 18 hier en een groot racetalent. Swinkels is Nederlands kampioen in de kart West en maakt het nou de stap naar de grotere auto's. Swinkels wil van racen zijn beroep maatje, maar is ultieme dream van zelfs Formule 1. Nou, we staan hier bij mijn Formule Ford auto. Dit is eigenlijk voor jong talent de eerste stap richting de Formule 1. Het grootste verschil met de Formule 1 auto is dan ook, ja, alles is wat kleiner. Hij heeft minder pk. Formule 1 heeft hier en daarvoor hebben ze vleugels zitten. Dat hebben wij niet. Zodat wij echt leren racen met de mechanische grip van een auto. De auto, ja, omdat hij ook geen downforce heeft, zoals de Formule 1, glijdt hij enorm veel. Dus wij leren heel goed ja, wagenbeheersing. Dat krijgen wij heel goed onder de knie. De auto glijdt veel, we moeten veel tegensturen. Bij het op het gas gaan wil de achterkant graag wegstappen. Dus ja, dat is voor een rijder maakt het heel uitdagend. En ja, je leert er heel erg veel van. Nou, dit is dus mijn kantoor. Mijn stuurtje
kan ik alle belangrijkste informatie op aflezen. Zoals deze lampjes kan ik zien wanneer ik moet schakelen. Mijn rondetijd kan ik aflezen, de motortemperatuur. Ja, dat is eigenlijk de 3 belangrijkste dingen waar ik op let tijdens de race. Het schakelen doe ik hier rechts, hieronder, met een pookje. 4 versnellingen. Nou, het is allemaal heel basic. Het is gewoon een stang die loopt naar de versnellingsbak. En ja, dat is zo'n beetje mijn werkruimte. Nou, dit is onze livingruimte. Hier eten we, slapen we. Maar het belangrijkste wat hier eigenlijk gebeurt is de data uitlezen. We bekijken na iedere sessie de data van de auto. Daar kunnen we eigenlijk alles op zien. Toerentallen, snelheden, gasstanden. En daar zoeken we naar verbeteringen in onszelf. Hier halen we echt de tiende uit de rijders. En daar gebeurt het met de auto's, hier gebeurt het met ons. Dit weekend binnen de paasraces op Zandvoort. Het is vreed en Swinkels had de kwalificaties. Maar het is eerst tijd voor de vrije training. Wat voor spanning viel er nou nog, Jack? Op het moment valt het wel mee. We hebben nu vrije training, dus er staat niet echt veel op het spel. Maar ja, het is wel belangrijk natuurlijk dat we goed presteren. Dus we gaan er wel vol voor. Swinkels eindigen vliegen in de Benelux-competitie Astredde. En is dit hier de grote favoriet. In de vrije training liet hij dat Ford Xien, want hij zet de snelste tierdel. Ja, het ging goed. Ik heb hem gisteren natuurlijk niet getest, maar de auto voelde meteen goed. Veel grip. Klein probleempje met de remmen, waardoor ik minder remdruk had. Daardoor kon ik niet heel aanvallend rijden, maar ja, het was toch niet nodig. Het was een vrije training. Het was gewoon even kijken of de auto goed was, of ik me goed voel. En ja, dat ging goed. Alle vertrouwen dus voor de kwalificatie en een pole position voor de races van dat weekend. Maar dat gaat net goed. Hij mist snelheid en riet een dikke seconde stariger als in de training. Hij werd 5e en dat is een flinke domper. Het probleem is dat ik de bandjes wat te snel heb opgewarmd. En met deze banden, de Dunlops die wij gebruiken, moet je een rondje of 4 heel rustig de temperatuur erin laten komen, zodat ze hun bite houden. Zodat ze echt levendig blijven en gewoon dat je echt kan pushen. En nou, daar heb ik nu 2 rondjes opgewarmd. Zo. Daarna ben ik wat gaan pushen. Een derde rondje was ik al vol aan het pushen. En daardoor heb ik die bite heb ik uit de banden gereden. Een beetje het leven eruit gereden. En ja, daardoor kwam ik gewoon op dit moment 16 tekort op pole. En was ik meer dan een seconde langzamer dan wat ik vanochtend was. Dus ja, in principe was de auto goed, maar heb ik zelf fout gemaakt. Echt vervelend voor de ontwikkeling van Swinkels. Want hij had dit hier maar één doel: kampioen worden. Hij is absoluut titelkandidaat voor dit jaar. Ja, is het een groot racetalent? Ja, hij is absoluut snel. Hij heeft heel veel basisgevoel. En, ja, hij kan gewoon goede feedback geven, weet precies waar hij mee bezig is. En ja, het is een jochie die absoluut hard gaat. Swinkels is van de weekend begonnen met een opleiding voor piloot. Daarom kan hij volgend jaar net rijden. Maar dat mag geen probleem wezen. Jack wil namelijk meer. Het ultieme doel is van autosport mijn carrière te kunnen maken. Dus of dat nou Le Mans is of DTM of wat dan ook. Ja, als ik kan blijven racen en ik kan er nog mijn brood mee verdienen ook, dat zou wel heel erg gaaf zijn. Kan ook? Ja, het is zeker een mogelijkheid. Als we de steun kunnen vinden die we nodig hebben, want het kost nou eenmaal heel veel geld, dan is dat zeker een realistisch doel. Kijk, ik zou kunnen zeggen Formule 1, dat is de ultieme droom. Maar ja, dat gaat echt gewoon letterlijk miljoenen kosten en dat is zo moeilijk om te bereiken. Dus ik kijk ook naar realistischere doelen. En ja, die klasses die ik heb genoemd, dat lijkt mij enorm gaaf. Ja, maar je krijgt nu wel even publiciteit op Omfriesland. Hè? Je weet wat het oplevert. Ja, wie weet, wie weet. Op 12 april koe VV Boetenpost voor het eerst in de clubhistorie promoveren naar de eerste klasse. 1 oorwinning uit de laatste 4 wedstrijden wie genoeg voor de Blauwkes om kampioen te worden in de tweede klasse. Maar ze speelden gelijk tegen Kolm en een week later verleren ze van Broekster Boys. Sneun togen ze naar Veenwouden voor de derde titelkans. Voor een blomist ben dit natuurlijk een mooie toestand, hè? Want het is de derde keer al. Ja, dit is leuk voor u. Dit is een hele goede planning van hem. Dus ja, voor u is het heel mooi. 3 keer Triedenborst, ja, dat ben wel eens mee. Ja, het is een ideale weekend voor u. We hebben een paar keer volle bak gaan en ja, met de jood uit. Maar wat mij betreft, als penningmeester zijn er zelfs nog een week uit. En ik begin op zo'n maai en dan een keer voor een volle bak jaren. Ja, voorzitter Paulo Luijven. Unieke situatie, net in 1 seizoen 3 keer met Blom slepen en misschien het eerst de laatste keer. Ja, dat is van Blom best het mooiste handel, denk ik. Maar voor u is net. Maar ja, we konden voor u dat het nou de laatste keer is. 3 maanden scheepstrek, zei ze. Let het dan jood maar zo wezen.
Maar die heeft deze week lekker ontspannen getraind en wat dat betreft ben we nou wel klaar voor. Ja, je hebt 100 eerste winnen, hem kampioen te worden. We gaan nog, wat dat betreft zitten we in een hele luxe positie. Op dit moment 8 punten meer. En Broekster Boys punten spelen, dat eerlijk spelen, dan ben we eventueel kampioen. En het kan me net zo volle schelen hoe we kampioen worden, dat we maar kampioen worden en leef ze gauw houden. Popke Hoekstra volgt al 60 jaar het voetballen van Boetenpost. Hij mij dan ook zien worden als zaakkundige en aan hem de vraag, komt het wel goed? Is er nou jong eindelijk eens feest in Boetenpost? Kan ik net oerbeslissen. Ik zou het net weten. Voor de tweede keer op Riegen krijgt Boetenpost de kans kampioen te worden van de tweede klasse I. Trainer Johannes Dauma. Hij hoopt het maar dat het karwei snel kleren worden zal. Maar dit is de 4e minuut van de wedstrijd. De corner voor Van Woerden. Die wordt min verwerken. En dan is er voordaliks de achterstand van Boetenpost. Het doelpunt komt op naam van Wiggele Westerlaan. En die dompelt Boetenpost voordaliks in diepe rouw. En zal het dan weer net slagje. Kom op de bie! Maar het is het begin van de wedstrijd en er kan dus nog een soort barre. Dorian Berisha, die komt maar een knappe paas. En daar dan de kans voor Dirk Rijnse Pilot. Maar die weet hem net te verzilveren. Nou, Hoekstra, het is koft. Boetenpost zit 1-0 achter. Maar Broekster Boys zit 4-1 achter. Door je nou nog wat te voorspellen? Dan had het ons samen zijn Jood wel vertutten. Om dus een feestje te bouwen. Maar er komt nog een helft, hè? Ja, kan nog verhoorden. En de eerste grote kans in de tweede helft is weer voor Van Woerden. Maar deze kopbal verdwijnt oer de goal. Van Woerden nog volop in de race voor de tweede periode. En Boetenpost, ja, die wil vanzelfs net verliezen. En daar is Berisha, de topscorer van de hele tweede klasse. Maar hij krijgt de bal er net in, vlak voor tijd. En de nederlaag dreigt dus. Alle geluk van de wereld dat Broekster Boys mij werkt. Want op de orenvelden staat Broekster Boys mij 4-1 achter. En hier de 2-0 echt nog eens een keer. Die komt op naam van Lammert-Jan Westerlaan. Maar de verhoort het niet aan. Broekster Boys verspeelt punten. En dus is Boetenpost mij een nederlaag kampioen. Nou, had je nou echt het gevoel dat je echt kampioen bent? Ik had echt het gevoel dat ik kampioen ben. Ja, misschien leeft het bij die oren wat minder blijven van Len, hè? Maar ik ben echt, ik ben gewoon kampioen. Dat is een heerlijk gevoel. Dit is het mooiste moment van die Santje hier dat ik in deze zet. Echt weer. De felicitaties binnen van burgemeester Van der Zwan. Het is wel een beetje een domper dat je net winst of net league speelt dat je kampioen bent. Maar ik denk wel dat als de hele seizoen is, dan ben je de terechte kampioen. En dan is het toch heel mooi. En, en dan voor het eerst in de eerste klas. Nou, het wordt nog meer. Met zoveel punten voorsprong en dan de boot nog ingaan. Er is sprake van. Gefeliciteerd. Dank je. Twee weken in spanning zetten. Searches achter in de auto verblekken had ze wat. Het is onvoorstelbaar met die man. Maar nogmaals, we zijn nog hartstikke blij dat je met opred gaat. En ik vind het geweldig dat je er enige voor onze club en een applaus voor onze jongens. Hoe kind ik verliezen en dan toch kampioen? Dit wie de sport van deze mooie Simmerske Peeskeman. Je toont zich dan weer de weer met het Boppenslag Café. En de Simmer komt er dus echt aan. Het kriebelt weer op de skansen, op de marren en de keertsvelden. De Frieske Simmersporten, daar zullen we het dan over in het café. Graag dan, maar hoe dan ik een heel noffelijke jonta wensen. Doeg!